dat hebben wij het net over. En dan is zo'n wedstrijd tegen België al helemaal niet handig natuurlijk. Nee, moet je dan, heb je dan een kans om te winnen of niet tegen zo'n wedstrijd? Natuurlijk volstrekt niet. Kansloos. Ja, die Belgen komen met messen in de schoenen. Ja. Die hebben een goed elftal, man. Die hebben die... Wat wij van Bayern zeiden, die hebben op iedere positie een betere speler. Ja. Dus wat we eigenlijk misschien lekker op. Nee, ik kan me niet voorstellen dat je 3 dagen later, als je tegen België gespeeld hebt, vol zelfvertrouwen naar Luxemburg afreist. Hoor. Dus René, de bus ervoor tegen de Belgen? Nou ja, gewoon niet spelen. Niet spelen? Nee, gewoon niet doen. Gewoon bellen. Bellen, afbellen. Komen niet. Afbellen, zeggen jongens, ze hebben er geen zin in. Hij kan oprecht bellen en zeggen, ik heb maar 8 man. Ja. Ja, we hebben gewoon geen mensen, klaar. Maar je speelt maar je komt niet opdagen bij een thuiswedstrijd. Die Belgen er gewoon staan dan zo. Ja, je moet die Belgen. Nee, je moet die Belgen wel gewoon net het idee geven dat er gespeeld wordt, maar ja, dat er gewoon niet gespeeld. Klaar. Nee. Gewoon volksliedje af en dan op, niet te zijn. Ja.